Oranjevereniging die bestaat dit in 90 hier. Dus het wie een feest hier west. Normaal dan hebben we bij 1 keer in de 4 jaar hebben de versierde wijn. En dat zou inderdaad dit hier ook. Daarvan hebben we in april al zijn dat het helaas net trok in koer. Want het bouwen van zo'n grote feestwijn is een sociale activiteit, dat koer net. Gelukkig kwam er eind juni de verlossende woorden dat er wel activiteiten dienen worden. Dus dan hebben we in de eerste week van juli hebben wij de bestuur, of tenminste deel van het bestuur van de Oranjevereniging, Spelweekcommissie en Trefpunt hebben bij elkaar geroepen. En toen hebben we eigenlijk het draaiboek voor de hele feestweek zo'n beetje rondmaken. De spelweek is wel echt iets waar de juggen de band altijd enorm naar uit. Het is normaal van 10 tot en met vreed. En dan hebben we er vaak ook nog een lange dag tussen, dat we meisjes nog even eten. Dus ja, dat is echt wel een echte feestweek voor die band. Dus ja, dat ze nou toch nog even 2 beetje spot binnen, dat is gewoon leuk. Ja. Voor deze week 2 meetjes gepland. Dat is dus van een meetje en dan gaan ze een fotospelletje speurtocht. Ze maken een ballon kapot prikken en dan vinden ze dan een foto in. En aan de hand van die foto, dan maakt ze op ziekje wedstrijd heen en in de matten. En dat is ergens in het dorp en daar zit dan een speeltje voor hun kleer. We gaan onder oren spiekerpoepen, we gaan blik gooien, maar ook rekkersomkes die ze dwaan matten. En hier gaan we mooi voetbalspul achter u, ze kunnen korfballen. Dus nou ja, zo komen ze onderwijs speeltjes. En voor vreemdemeetje hebben we een survival op het programma. Voor ouderen hebben wij verschillende activiteiten hier buiten. Wij hebben morgen een fietspuzzeltocht door de regio. En dan hebben we vreed voor de wat oudere jeugd van 12 tot 18 hebben wij een survival parcours te jaren bij de Spelweekcommissie. En jongens hebben we nog een volleybaltoernooi hier op het sportveld. En sneeuwen dan hebben wij middags hebben voetgolf. Een soort midgetgolf met voetbal. Dat is voor alle leeftijden en daar kan iedereen uit het dorp om meedoen. En jongens komt er dan nog een foodtruck voor bij Trefpunt. Meestal ben ik wel daar om gewoon even wat sociaal contacten op te hebben. Ik lees dan op oorlometer. Ja, het is altijd een prutte werk om het al hier te organiseren. Maar als een week achter de rug is en het weer een succes en het weer een prutte band, dan is het alleen maar mooi.